Gothenburg, u heeft nog wat hoogtepunten van de eerste dag van het Europees kampioenschap mogen zien. Daarnet heb ik begrepen en van Leo Visser ook gehoord dat het eigenlijk gaat tussen hem en Gerard Kempkes. En dat wat hem betreft daartussen nog alles mogelijk is. Omstandigheden zijn beter dan gisteren. Het zonnetje schijnt. Er is weliswaar sprake van een vrij straffe wind die af en toe wel wat van richting verandert. Maar bespiegelingen daaromtrent kunnen we misschien beter straks geven. Want aan de start staat het eerste paar, de Oost-Duitser Peter Adenberg tegen de West-Duitser Georg Herda. Adenberg binnenbaan, de 20-jarige debutant op dit Europees kampioenschap, op een mooie vijfde plaats in het klassement. Geen valse start, geen dweil trouwens ook bij deze 500 meter, 1500 meter. Adenberg startend tegen Georg Herda, over verrassend gesproken. Een man die op de vierde plaats staat na twee afstanden. Herda in de buitenbaan, katachtig op weg naar de eerste tijd op de 300 meter. Die tijd die voorlopig op naam wordt geschreven als de snellere voor Peter Adenberg. Dat is een gekende 1500 meter rijder. Zijn opening is 25.40 om 25.80 voor Herda. Dit stuk van de baan hebben ze wind in de rug. Totaal verschillend dus ten opzichte van gisteren. Toen was het net andersom. En dan komen ze zeg maar voor de hoofdtribune en krijgen ze de wind tegen. Nog steeds lichte voorsprong voor Peter Adenberg. De West-Duitser dus, de Oost-Duitser liever gezegd, tegen een West-Duitser. 700 meter tijd, 56 rond om 56.49 voor Herda. Tijd rond de 2 minuten vlak zit erin. Dat zullen ook de snellere tijden zijn, zeker als je naar deze twee mensen kijkt. Persoonlijke koers van Adenberg 1.53, maar dat is ongetwijfeld ergens in Medeo geschaat. Of misschien wel in Calgary, indoor dus. Niet vergelijkbaar met deze omstandigheden met veel wind. 1100 meter tijd van Adenberg. 1.28.36, keurig rondje. 1.28.9 voor Herda. En dan zitten ze op 2 rond 2-1 zo te koersen. Eerste rit dus van de tweede dag van het Europees kampioenschap met gunstige vooruitzichten voor Leo Visser en ook voor Gerard Kempkes. Pilon aan het eind van de kruising. Er zijn gisteren 3 waarschuwingen uitgedeeld voor 3 Russen, omdat ze toch weer smokkelden. Dat wat Gerard Kempkes op de afstandskampioenschap op de 10 kilometer in Heerenveen overkwam. We kijken naar de eindtijd van Peter Adenberg in de eerste rit op de 1500 meter. Daar is hij. 2.02.20. Die zet dus de tijd neer om 2.03.22. En dat betekent dat Peter Adenberg, die ongeveer moest prijsgeven op Herda 1800ste van een seconde, dat ook inderdaad gered heeft. Adenberg komt dus voor Herda. U ziet het hier aan de klassementen, 125.426 voor Adenberg, 125.707 voor Georg Herda, de West-Duitser.